On se trouve ici sur la foire Indumation.be, qui est une foire d'automatisation industrielle avec 3 thèmes. C'est l'automatisation d'usines, l'automatisation de systèmes de processus et l'automatisation des infrastructures. Et je peux retenir 2 tendances. C'est l'évolution du Wi-Fi, qui existe déjà depuis longtemps, mais le Wi-Fi devient de plus en plus globalisé dans un système où tous les niveaux du processus de la société, c'est-à-dire la logistique, la production, l'achat, la maintenance, commencent à communiquer l'un avec l'autre dans un système et on peut implémenter directement ce qu'on a rassemblé de coordonnées. Epel is al jarenlang marktleider in ontwerpsoftware voor automatiseringsprojecten. Dat is niet het enige wat we doen. Wat we vooral nu meer en meer doen is onze klanten helpen een volledig engineeringsproces te optimaliseren en te stroomlijnen. We doen dit vanuit een functionele modulaire engineeringsbenadering. Een methode die onze klanten toelaat een time to market in te korten, maar daarnaast ook sneller te anticiperen en flexibeler te werken naar de noden van de markt. Indumation is voor Phoenix Contact het ideale forum om onze innovaties voor te stellen. We presenteren er onder andere ons nieuw modulair relayprogramma Reefline Complete, onze uitgebreide oplossingen op vlak van ethernetinfrastructuur en ook industrie-specifieke ontwikkelingen zoals scheepsseinen of tunnelprojecten zoals het Diablo-project komen hier aan bod. Rital is marktleider op het vlak van schakelkasten en bijhorende klimatisatieoplossingen en levert ook een hele reeks oplossingen voor de stroomverdeling binnen die schakelkasten. Op Indumation presenteren wij een hele serie belangrijke nieuwigheden. Deze zijn in de eerste plaats de nieuwe sokkel voor onze vrijstaande kasten, de Flexblock. Vervolgens de nieuwe draagarmsystemen en tenslotte de update van accessoires voor onze TS8-kast. Pils is een Duits familiebedrijf, al meer dan 60 jaar actief in automatiseringstechnologie specifiek voor machineveiligheid. Wat wij vandaag ervaren is dat de kennis om machines veilig te maken meer en meer specifiek en complex wordt. Ook hierin is Pils trendsetter om de markt daarin te helpen. Vanuit een proces dat start vanuit safety consultancy naar complete veilige engineering en automatisering vertalen wij de kennis vanuit normen en richtlijnen naar praktisch werkbare oplossingen. Op Indumation willen we ons dan ook profileren als de expert op machineveiligheid. Met het Extended Transportation System heeft Beckhoff de drive-technologie heruitgevonden. Het systeem bestaat uit motormodules. Deze modules kan je dan samenbouwen zoals een racebaan tot een volledig traject. En hierop kan je dan de movers monteren die op zich dan over het systeem kunnen bewegen. Het voordeel voor de klant is dat hij start vanaf een kant-en-klaar systeem, waardoor de bouwtijd van de machine drastisch verkort wordt.